Dus Metamaze is ontstaan eigenlijk uit de nood die kwam vanuit de financiële sector. Met name om eigenlijk documenten die zij vandaag manueel verwerken, om die te gaan automatiseren aan de hand van een software-toepassing en artificiële intelligentie. Metamaze is eigenlijk actief in alle verschillende sectoren en vooral het actiefste in sectoren waar heel veel papier rondgaat. Een grote reden waarom we Skyscrapers eigenlijk hebben ingeschakeld is omdat we merkten dat we heel veel tijd aan het verliezen waren met het zelf proberen bouwen van onze eigen cloud-oplossing. Iets wat eigenlijk niet de core van ons business is en eigenlijk ook niet ons interesseveld. We hebben gekozen voor Skyscrapers omdat ze een reference solution op Azure konden aanbieden en omdat ze eigenlijk van in het begin al proactief aan het meedenken waren over hoe ze hun oplossing konden aanpassen aan onze specifieke noden. En die flexibiliteit en dat meedenken is iets wat we echt wel heel erg geapprecieerd hebben. De resultaten die we nu zien is dat onze cloud-infrastructuur heel veel matuurder is geworden. We hebben heel goed inzicht in alles wat er gebeurt in onze applicatie. En heel veel van onze zorgen over de componenten die we eigenlijk zelf minder goed kennen, die zijn ook grotendeels verdwenen omdat we nu een sparringpartner hebben waar we echt wel op kunnen vertrouwen in Skyscrapers. Als je kijkt naar Skyscrapers, dan denk ik dat zij echt uitmuntend zijn op twee facetten en heel nauw aansluiten qua cultuur bij onze manier. Dat is enerzijds diepgaande kennis van technologie en niet enkel technologie, maar echt de meest recente ontwikkelingen in hun vakgebied. En anderzijds de open manier in communicatie en de heel diepgaande, snelle support die zij leveren. Ja, dan wil dat zeggen dat de projecten van je klanten ook feilloos draaien. Wanneer dat je een deel van je infrastructuur opnieuw aanpakt, dat is niet altijd gemakkelijk. Er zijn altijd problemen, dingen die je niet voorzien had. Er zijn altijd dingen die moeten veranderen. Maar we hadden met Skyscrapers daar heel veel hulp van. En zijn dan ook blij dat we dat allemaal tot een succesvol einde gekregen hebben.